En dat weer dan het Frieske volkslied voorafgaand om deze finale op 162 PC. Ja, waarom had hij je hield opzetten? Daar gaan we het verhaal over met Arjen en Jan-Willem van Beem. Ik weet het net. Ik dwarm je hield net te zetten. Ik ben ooit altijd een gogger geweest. Als je joggen naar de Erelist die het parcours van Gert-Anne van der Bos. Alle drie personen bij elkaar keert op de PC. En dan zul je zeggen van ja, het is on hun. Maar Jan Dirk de Groot stiert Jood op zelfs uit. Hans Wassenaar die had dat Jood echt dien. Net alleen nog in het perk sympathisch, maar hij echt zien tweede opslag. Het verscorend goed Roen Jood. En had een perken bot thuisteren Jood. Dus ik zag zitten dat deze man aardig partij pieren kennen. En ik zie dat mooi omdat het parcours van Gert-Anne van der Bos nog wel gauw is in het begin van de partij. Ja, zat Daniel Lieseke het zei, dan ben we nog net wekker. Dan sliepen we nog een beetje. En dat kreeg ze een net tasten in deze finale. Want dan gaat het parcours mooi. Een felle Hans Wassenaar. Een, ja, toch een pittige Rinse Pieter Hiemstra. De mooi van Trog. Want het publiek zal dan greep ik de kant van Harden kiezen. En dan kan het wel eens heel dreig worden voor Gert-Anne van der Bos. Maar dat binnen bespegelings. We moeten het alle jaar afwachten hoe het aanstaan hier in werkelijkheid verinneren zal. Ik denk dat het haast tijd wordt voor de Wave. Want dat is wat de meesten misschien wel graag willen aanstaan. Want ik sta hier op de tribune. Ik ben eventjes steengegaan. Omdat ik zittende mijn spieren al net meer onder controle hier. Het liekenbollen zie ik een hele slimme ziekte onder de leer. Maar dat weer puur dat ik ja, gewoon de kjeld in de leer ga. Het is hier koud op het Sjoekelaan West. En de Wave begint al zien hoe maar dan moet er even oppikt worden door de rest. En dan zou het wijzen kennen dat het aanstaan nog eventjes wat gymnastiek wordt van de finale. Zodat we allemaal met elkaar de warm mogen beginnen. En dan hoop je dat de keertjes u zich warm houden kennen in die finale. Die man ben nog eventjes zo aan het inslaan. Dat wordt het meest iets een minuut of 5. Ja, de Wave komt erom. En dan komt de Wave nog zo langzamerhand. Maar het wil net echt loskomen, want dat moet eventjes goed georganiseerd worden. Tagelijk beginnen, ja, dan gaan we los en dan gaan we de verkeerde kant uit nevens mij. Ja, we gaan de verkeerde kant uit. Ja. Heel langzamerhand komt er hier het Sjoekelaan hoor. Maar dat gaat nog net van harte. Maar even flink terug over die zoek zeggen. Ja, staat er gewoon wordt het beter. Jan-Willem van Beem, nou zou de direct van als Tony Hield zetten moest, dat zetten staat op Gert-Anne van der Bos. Ja. In mijn bespreking zeg ik van als een Hans Wassenaar op een buurt stiegt, zat er Jood al een keer die had toch een geweldige tweede opslag te leveren. Daar moet ik het publiek wat on hard kan te krijgen, want ze zijn natuurlijk de underdog. Dan kan het wijzen dat het parcours van Gert-Anne van der Bos de eerste twee eerst net wekker is, want het best wel eens vaker dan in de eerste twee eerst, dat het nog heel dreig worden kan. Ja, absoluut. En ik denk ook een hele grote rol naast Hans met zijn dubbelfunctie, maar ik voor Rinse Pieter. Die vind ik Jood nog net helemaal op stoom, wel op een beslissend moment. Dus wat dat betreft een keer wel zien leven letten. Ja, en Jan Dirk, ik heb de laatste jaren net zo'n slaas jongen, dus dat belooft wel wat. En, ik denk dat iedereen en ik vrede zou hebben dat zij het winnen, maar ze werken het net in de sport. En ik denk dat nogmaals, kijk op zijn al jaren met mijn koor, ze zijn net zien gaat aanhalen en die hebben lijsten met haast een boekje bij. Dat is indrukwekkend. En ben wel PC-keertjes, dus die, ja, ik hoop op een mooie finale. Ik was wel eens finale jongen, dan winnen we binnen 24 minuten winnen we een kant. Ja, dat krijg van hetzelfde hield, daar heb ik eerst zin van, want het kan soms heel maal rennen. En is het zo van, het parcours van Jan Dirk de Groot, het bestaan in de spanning die de finale mag brengen. Ik zeg van ja, want Jan Dirk de Groot die wordt makkelijk nergens droog worden, dat heeft er nog nooit in. Dat geldt voor een Hans Wassenaar ek. Ja.
En een race Pieter Hiemstra is gewoon een kiene jongen wat dat onbelangrijk. Ja. En die liet hem daar net erop verrassen. Nee, en het mooie van dat parcours is ik, race Pieter had ook al won. Dat zijn toch dingen die altijd tellen. En nou, daar kunnen misschien de jongens wat over vertellen en meenemen. Dus Ja, en het gaat doen. twee reddenpriesjes staan erachter de naam van Jan Deur de Groot. En Hans Wassenaar had nog net scoord. Dus wat dat dan gaat, zonden ze misschien wel wat bereiken willen hier. Het is Jan Deur de Groot die het bal hier op deze finale van de 162e PC. Hij komt met zijn eerste opslag, brengt hij voor hem tegen Triumfstra. En die gaat voeten naar eens kwijt. Dat is het bedoel van Jan Deur de Groot in elk geval in deze finale voorstien had. Het is skinne twa. Daniel Liesiger is een man die het, nog altijd van een constante kwaliteit is. Alleen nog hij zei het wel, het is wel zo dat ik dreig keer sta. Ik heb wel langer tijd nodig om weer te herstellen. Nou, dat heeft natuurlijk echt mooi leeftijd te krijgen. Op een ei, Jan Deur de Groot. Tussenin, nee, voor hij bij tegen die rekkert hem wat te betiet. En slaat hem bij mooi het zinnige doen. Maar het is een keertje. Jan Durk en eerst even. Het een goede start, dat is ook belangrijk. Hè? De eerste slagen, de mooie finale. En de vijf en de meisjes. Ja. Je wil net voeten naar het beginnen met 2 keer boeten. Dan ik maar. Want ik denk dat die finale zoals je het, dat kan, als je nou voorspelling maakt, dat de finale verkeerd wordt en beslist wordt het eerste spul. En terecht de was de zoals, maar de ledematen van de perkspelers van Gedan, sympathiek. Ja, we mogen net vieren dat tegen een ernstige blessure om zijn schouder had vanzelfs. Dat gaat momenteel heel knap. Maar dat Jan Durk de Groot 14 dagen een leersblessure kreeg en een partij shittel de moest. Dus vorige week er niet in, of dit weekend, oude weekend er niet in bestien. En ja. Dat heel knap gongzaar, daar slaan ik me wel door hinnen. Ja, het weekend de volgende eerst omloop wel mooi die Oreman sloeg hem beide op en dan heeft ze bijlasten zitten. Ja, en Daniel, ik lichamelijk en ik krijg een zwiere partij jongens, daar ben jij eruit. Ja, waar zit ze? We wachten daar. Het is in elk geval Daniel Iziger die de opslag verzorgt. Komt achter iemand Hans Wassenaar, die rekken het net. Nee, dan kan Daniel het zelf al mooi zien van de keert. Twaggeliek, alles in het liekwicht. Mooi slaanbare bal. Nog eens. Ja. Nee. Beide man verkeerd. En dat kan altijd op een opslag van Gert-Anne van der Bos. Rucht onderin. We gaan op race Pieter Hiemstra. Ja, het een motion, het hem rekken. Maar de bal is hem al voorbij. De kwaliteit van de opslag van Gert-Anne van der Bos die we hier nog eens een keer joggen in de verhelling. Bal draait van de hand van race Pieter voort. Stekt naar links daar. En daarmee wordt het 4-2. Gert-Anne van der Bos. Goed. Nou. Toch hier, als je Dirk wat willen, het wel iets kijkt, dan moet je je van pakken. Want dit is beide wel slaanbare bal. Maar zou de zaak wel volstaan in het liekwicht. Fjouw gelijk. Van der Bos. Voor hem ineens een Pieter. Nou is hij op 10, maar de bal gaat kwijt. En dan begint de eerste 6 punten. Op deze opslagbal van Gert-Anne van der Bos. Ja, dan stekt hij weg van hem al. En dan heeft er gewoon Skeefs en shit die bal kwijt. De eerste 6 punten op de Telegraaf voor het bedoel van Gert-Anne van der Bos. De Holwoerter die verhuisd is naar Mantgem. Drok in de verbouwing zit van Sien Wente.
Maar daar zullen we op dit stadion net om elkaar zien. En Mr. Perk, hij zit erin. Ja. Man erin voor, dat is weer de logische zaak van de wereld dat die bal moeten weer. Ik zal zo gelijk opmerken. Het eerste bordje is verkeerd. Ja. Komt helemaal naar binnen daar. Geweldig op. En mooi deze curve in de bal. Het eerste bordje van het doel van Gert-Anne van der Bos. Tegen Trieft en Daniel Liesger wil het wetter weer mooi bakken uit de lucht komt. Want tot ook het zoeken al je wordt thuisteren. Reense Pieter hier heeft de bal voor in en die zei ik zal maar een iets keertje horen, want dan is Gert-Anne voor de meeste van de opslagen hoor. In het tussenspel tijdelijk meer zicht. Ja, heel tijdelijk. Ja. Ja, het waar. Nou ja, je kent zien nou ik. Het is net best, joh. Kom op. In qua omstandigheden, dan vind ik het keertje, joh, alleszins redelijk. Toch belangrijk is het nooit wat doen zien, meen ik dat het weer dat het hier in grote drekboel weer. Dat het veld helemaal door de kap gang is. Van een ganz betere kwaliteit. Teken, wat een geweldig, hij pakt die bal, ja. En dan glied het er eens Pieter Hiems eruit. En dan kijkt hij naar die proppen zien wat zit er tussen. Maar de bal die loopt al achter die in het perk. En dat betekent dat het schier was voor het doel van Gert-Anne van der Bos. Pietkant uit, ik heb net in herhaling, jongen, maar is er een slaanbare bal voorin. Er is Pieter Kinder, maar dat laat het er net zien. Daniel Liesger op een ei. Nou achterin bij Hans Wassenaar. Gaat door hem heen, hè, maar de bal zit erin. Best opslaan hier. Best opslaan. De man die binnen nevens mij mooi een focus uit de kluikje komt. Van het voortap pakken en erop donderen. Dat zal de bedoeling van de Hoorn niks best wezen. Alleen daar slaat het nog dan net. Nee, deze is gewoon geweldig op. Geweldig op. En dat zal Daniel Liesger vertrouwen aan. Dan komt er weer. Ja, die is boeten. Ja. Kan net altijd feest werden. Fjouw door. Hans Wassenaar en Reense Pieter Hiemstra hier in de Krieten. Wacht er eens. Kom op man, alleen. Daniel Liesger. Voor hem Reense Pieter. Het is weer een jelle worden te let. Het is weer een jelle worden te let. Voor hemzelf. Stuitje leden kennen het. Hij rolde meneer hem wel. Ja, dat ben van die bal die kom je D op dakdel. Dat is een keuze op zo'n goed te slaan. En dat kon je zien aan Daniel Liesger hier. Mooi. Wil de keertje van Oer. Ja. Dan moet er wel wat gebeuren bij Jan Dirk niet, want... Ja, als de verruiming is dat beide in Oh, hier is het Fjouwer. Nou. beide in keer krijgen, dan is het Fjouwer. Dan loopt de druk weer aan hun kant. Ja, als jongen jou het eerste speelkind beslist werden bij wijze van, je het maar. Er moet een tandje bij. Die kan keer worden voor. Nee, oeh, jongens. Hans Wassenaar wat door sterren. Luister voor op knibbels. Het met het lichaam keren, maar dat doe ik. Even bij Romsje. Dat er maar de hand. Ik wil nog zien hoe het dat doet, want... Ja, maar met de hand zit erbij. Shit, dan zit hij voort. Shit. Oh, nee. Maar met de skuur van lezen. Jongen. Hoe kan je het fabriek hebben? Maar hoe komt Hans Wassenaar? En daarmee wordt een dikke keertspak terug op het parcours van Gert-Anne van der Bos. En dan wil er nog een liedje in hoor die Hans Wassenaar dan beziek je mooi te verdedigen.
op die 6-2. Achterin Daniel Ruziger. Ja, hij is er doorheen. Hij is kwijt op. Hij moest wat wegen. Het scheelt net volle, maar krijgt te volle. En daarmee is de finale aanroen Jan-Willem van Beem. Want zo is het eerste spul, dat is het. Ja. Ik kijk ook Gert aan, maar dat is net om Jan Dirk Mandian doen naar de Lotting en PC-keertjes. Maar dit gaat wel te hut. Helemaal maar die fout niet erin slopen. Dat mag niet, dat wordt afstraft. Dat kan net zijn zandtoer. Nee, dan keert hij ook net in het stand dat machine zelfs. Ja. Als zo'n bal krijgt, dat doet even zeer. Dat doe je zelf. Jan Dirk de Groot, hij maakt het weer muziekje. Brengt het voor iemand tegen Triumstra. Hij is te mooi. En bedaart het op de voorstritten. En alweer een skin het waar. Het kent toch net zo wezen dat Jan Dirk denkt van... Ik steer het op een list met 2 keer de tred. Het keer hem heen, het wordt nou een 2. Want die willen dus het heegste. En dat zal Jan Dirk de Groot. Ik wil achterin. Daniel is weer onder terug. Ja, weer onder terug. En dan met daar in het applaus voor Jan Dirk de Groot. Peek is ook een succesjes boeken. En het publiek er wat achter steken in. Dan kan het samen aan de andere kant uit. Nog eens Daniel Isger die eronder terug is. Kent er niet meer mooi. En dan valt die bal binnen. Twakkelijk. Jan Dirk de Groot. Achterin met Daniel Isger. Ja, die is boven. Ja. Dan wordt er zak Lageloer die naar je wond dat er volle meer kracht achter de bal had om ze voor te krijgen. Had ik dat zou joggen bij sommige keer een leeuw. Ik daar helemaal neer van deze bal van Daniel. Ik word weer prachtig timed en droeg in het tikken. Is het verschil van die wand van Verlini hier en Noza Grut? Nou, er is wel verschil. Grut wat kan zeggen, maar absoluut wel minder boven, slag minder 4. En op zich 10 centimeter is ik boven. Maar er zit wel verschil in. Ja. En dan een perkmisser van Jan Dirk. Hansgit. Dat is dan de twijfel die je Sjenoer een bopperslag krijgen. En dan mooi Soistwa. Dit gaat zelf wel heel goed, Germ. Ja. Maar het jij er, jongen. Het eerste wie we dan een keer om het spannendste. Dat voelde kant uit van het doel van Gert-Anna van der Bos. En dat deelde ik van het tweede bootje. En nu is het al best Soistwa. Hans Wassenaar. Voorin betekent Triumstra. En dan gaat die bal boppen. Ja, die gaat boppen. En ging je er samen 3 skiën eerst aan de Telegraaf. En dan kan je zeggen dat we op de helft binnen van de finale. Want ja, maar zo is het. Ja. Maar waar zit je dan maar correct, Germ? Waar zit je dan maar correct? Nou, ik ben hier vanmorgen om 8 uur. Ja. Hans Wassenaar. Hij mooi op een ei. In de grond en een keer. Ja, Daniel is er net blij mooi, want hij heeft hier wat door zijn gedacht. Ja, iets met die voorstrijden, misschien dan nooit de dikstrijden won, maar ja, het is net alles raak. Het derde hast wel eens rekken de bal 2 keer, maar sloeg op een bal. Daar Daniel. En de start, Bos. dan mooi Jan Dirk de Groot nou. Dat Hans Wassenaar niets eventjes de voorbijste opslag hoe naam. Eventjes reist voor de man in Boetenpost. Prikt dat voorin betekent er heeft. Die kletst de eerste bot. Oh ja, daar is Race Pieter heeft er goed bij. En een oorstuit ziet er het veld. Nee, dat de wierte giet, dus hij valt hij wat in opslagvak. Dat is natuurlijk het minste stukje. Maar Race Pieter Hiemstra die minimaliseert de keerts. Nou is het Turk. Je moet even niet eruit zien. Gewoon van vertrouwen en dat we even met de oren gedachten door de hol gingen. Let maar op.
Heel groot stuk perk wat Racing Pieter Hiemster neemt. Daniel Liesiger. Breekt de bal achterin. Hans Wassenaar. Nee. Bal kunt te let rekken. Dat kan teken dat... Ja, die stemmen de kweel in en die denkt van je doet niks. Maar dan valt die bal ik nog weer. Dat geluk had er dan nog eens in zitten. Dat betekent skin het waar voor het doel van Gert Anne van der Bos. Bal achterin bij Hans Wassenaar en die is gewoon te let maar slaan. Shit tegen gewoon en die denkt er niet in. Hier is de kweel in. Ik kom net om die bal. En dat is verstandig. Want de bal valt zaak weer. Een heel iets keertje van een meters fjouwer. Het is Gert Anne van der Bos die het sokkenkeertje het eerst opslaat. Hup, EGT Boombaas. Hallo, zo. Wie zijn wij? Goeiedag. Jo kan in het perk wel denken van, dat is de laatste keer, daar hebben we misschien een kans op, maar op zo'n bal is geen verwar op. Nee, helemaal van jou. Uiteindelijk bij de Line Longens. Ondanks op de rechterkant. Ze draaien hem in het perk. Ze moet nog wat. Misschien een fjouwer. Zet hem weer leven in. Tot nota. Het barstende geweld van Gert Anne van der Bos. Bal wordt nog even wat zwitter omdat het weer het waar is. Het reunt lekker terug. Racing Pieter Hiemster maakt nooit publiek om de wijde herring. Ja, die is zo'n voor het vegen worden. En dat betekent Skinner Sois. Hans was naar beeld voorin. Tussen zijn bal. Ja, Lodin, hè? Nee, 4-0. Ja. Ja. Skinner voor eerst. Ze komen er net onder pas. Nee. Dit hebben we de laatste jaren toch vaak gezien. Maar finales. Ja. Maar ze keert zich gewoon goed, hè? Als het begin uit goed zijn, een paar boven slaan maar in het begin, dan mag je even uit aanzetten. Ik vind het dan wel eens mooi dat hij het maar meestal nog keert. En dan zeggen ze ja, maar dan weer neer onweer Skinner 4 weer. Maar dat in je fout leert keert. Nee, dat is geweldig om Maar te is het zien. fantastisch. En dat zit ik wel eens in het PC-publiek. En net op het publiek hier, maar ik heel vol die wil gewoon spans en alles 4 wisten zakelijk. Maar daar maakt kist net wel altijd goed. Ik zit er wel in. Heb je weg op en er wordt Voetnaars met 2 punten. Notijek terug. Daniel Liesiger die de kapper bij had in het tussenspel. Pakt die bal mooi het stuitje. En dan is het Skinner 2 alweer. Skinner voor eerst, Skinner 2. Liesbitje voor Utrecht doet deze partij al in de cel. En heeft hij weer nog een spul al beslist. Waar moet je koning worden? Nou ja, stel even of sommige slagen, dan is het wel heel goed. Maar ja, dat is een goeie. Ik heb net op tegen dan. Nee. Dat is net omdat hij het goed is, maar dan moet hij heel goed doen. Nou, boven het Twargelijk. Racing Pieter, ja, daar zit leven in. Nou, dat is Daniel Gaetana. En in het algemeen. Ja, dat ontwint ook net zo vol eerlijk zijn. Ik heb er net uitgesproken in je bij op dit moment. Ook dat je dan even voor een mooie. Daniel had ja, al een keer de opslag oornom van Gert Anne. Toen die even een minder rieten hier. Ja, maar nou is je hartstikke constant. Op zitbal en ik dan maar de tweede bal, om het maar in voetbaltermen te zeggen. En hij hier hem heel mooi poetst inleveren van hem hoor. Ja. Dus ik heb pluspunt. Ja, Daniel. Ja. Ja. Ja, Bal zit. zit erin. Ja, ja. Ja, maar dit is zijn beste partij. Ja, dit is van de Bos die beste partij uit. Ja. 4 uur. Dus dat compenseert er wel. Want als je Ja, zegt en je het oernom en je bent wat minder, dan heb ik het eerder op Daniel. Maar wat er hier op deze partij zien ligt. Maar Dit is een leider aan over. Wij zitten net in de kenniscommissie. nee. Maar de kenningsprijs die het oer de hele Duitse keer net Ja. in de finale. En Nee. dat show je wel eens te vol uit je zolang dat keer wil komen. Ja, dat zit soms ook wel eens in de commissieleden die dan uit eraan komen. Juist. Maar Clay, dat is hier ik neem aan en ik hoop en ik denk net dat het zo is. Gert Anne van der Bos, hij mooi op een ei. Ja, dat is de pak jongens. Ja. Maar dat wordt een hele knappe keerslijn. Terug Hans Wassenaar.
Fjouwer om niks. En fjouwer 2. De opslag is voor Daniel Iziger. Die dat standaard scheef doet. Nee, weg weer, 6. Oh. Dat gaat hartstikke goed. Daniel pakt dan wat directe punten. Doet in deze finale mooi zijn opslag. Ja. Jut voor hem ik. Zo is het waar. Ja, dan wordt het tot aan. Dat is lekker. Ja. Zie je, Dirk wil opslaan, maar het nog 2. Ja. Zo wordt het dat erop laat. Maar misschien met de bargen naar voren. Ja. Nou, dat zit er van onmoediging aan. Nou, ik zie er net van op zijn dat eerst een werkwijs is en dan een PC. Oh ja, dat zou zakken. Dit is een echt. Ja. Het verhaal toen in Bedgem toen de van keert waar dat Ja. er maar de auto en de karre het veld op kwam. Ja. Wat ik met van jongens een volle mooie hoes heb. Rebboven. Hij is boppen. Dat weer helemaal bluff van de man uit Boetenpost toe. Wat terug het publiek en horen keertje stiegen we die er waren. Humor. Ja, geweldig weet. Ik weet wel dat er wel maar een lege kaart ik ben naar huis gegaan. Ja, dat ben ik zeker, dat ben ik bij. Hij had niet het boel. Ja, hij had er oren mee kunnen zetten, maar Skierre 4 weerst. jongen. Jan Durkie zei van Hans, doe maar even. Oh, daar is Pieter. Tja. Dan is Pieter, ja. Oh, die gooit naar hem. Ja. Ja, wees Gooit hem nog. even verkocht op het niks. Nee, had ik nooit voor geweest. Ja, dit hier was misschien al denk ik net op. Worden kan get aan en dat is gewoon moet zijn elke keer zo. Dat is redelijk foutloos. Dus wat dat betreft is dat ik weer mooi om naar te zien. Ik wil graag een slotstuk. Peker in Pergo dat de bal wat te petit rekken waren en dat er al een lietse keert ontstier, maar de oorzaak is geen flatus. En die jongen had ik net vergooid, zeg ik het zeggen. Nee. Hij gewoon volop in de macht. En een keertje, dan is Rinse Pieter nou van de opslag al en dan mooi Hans Wassenaar, want ik neem aan dat Dirk reis neemt. Ja. Hans staat ook. Nou, ik weet het niet, want Jan Dirk rent erheen. Oh, ja, Ja, ja. ik zal nog even hoor. Bliksemdag. Mooi 12, Bos. Dan is Hans Wassenaar nog een perkspeler op dit tijd. Dan Dirk. Voor die betekent er eerst. Ja. De kastje de eerste mensen. Ja. Twagelijk. Door de zitbal. Van Jan Dirk de Groot. En Hans moet er van een tussenspel. Ja. Ik vind het altijd onbegrijpelijk. Ja, dat is ik onbegrijpelijk. Ik heb er boven steen wat over, maar in het tussenspel dat, nee. Zit erin. Ja, en is oer Daniel Iziger heen. Beste opslaan van Jan Dirk de Groot. Fjouwer toe. Dit is de ommekeer. De welbekende. Nou, waar weet nog. Het kan een keertje soms vreemd rennen, dus ze is net dat het al dingen is. Jan Dirk de Groot op een ei. Zit er weer in? Nee, hij is nou boeten. Fjouwelijk. En een fjouwerbos vanuit. Kom op. Dat is goed 20 minuten nog. En Tegen en Daniel die beseffen nou dat ze er heel tijd bij binnen. Skerpie Macoor nog eventjes op. Vitri Ek gaat Anne nog even over. Nou ja, van Teken zit er natuurlijk een verhaal aan. Ja, wis. Vooral voor hier. Heel snel in die finale. Druutstapen maar of van de finale Druutstapen maar.
knappe keert nog van Daniel Liesiger. 2 keertjes tussen de krieten en de middellinie in. Net al te dik. Maar het is net zo dat Jan Dirk de Groot nou chagrijnig uitstreelt. Nou, ik zeg even een plaatje, Germ. Bij hem betekent het een tweede prijs. Die had wakker woon, dus bij hem zit een tweede prijs. Ja. Maat uiteraard hier. Ja, die in de eerste dat krijgt hij het tweede prijs. Ja. Dus al volgens de regels uit huis terecht. Ja. Daniel. Hans was er wel beeld voor insteen. Reense Pieter eerst achterin. En dan zie ik Daniel Reense Pieter op. Nee. En dan kan matchpointje. Ja, en dan zou keren voor een keertje. Jongens. En dan is het 6-4 voor het parcours van Gert-Anne van der Bos en Skinnervier geweest. Dat betekent dat dit de laatste bal van de 162e PC wijzen kan. Dan is het net de finale die elke die ervan verwacht hier. Krees van de keert komt terug Daniel Liesiger. De volgende giet zit er tot 100 laatste in. Ja, even een Van Hooijdonk, hè? Ja. Even een buikschuiver. Een buikschuivertje. Ja, dat kan er wel. En zo is het dus nou 4 meneer en 6-4. Mooi nog een keertje correct van de middelline. Die het Gert-Anne van der Bos muziekje zult te verzilveren. In stijl. En hij mist het perk. Het wordt voor de eerste... Tweede keer. De eerste wie dat 6 gelijk had net. Ben ik nog in de war. Ik dacht dat de eerst 6 gelijk was hier. Nee. Maar net. Voor mij de eerste keer 6 gelijk. Oké, de eerste keer 6 gelijk. Dan ben ik eventjes dat niet jongen. De meeste aan de zijkant moet je hem ook al leren. Want ja, dat heb je helemaal met points in de winnaar dan. Ja, dat is de bovenop doeken. Ja. En dan... Maar wat zie je dat er een zinnig woord uitkomt? Nou, ja, dat kan je vergeten. Ja, zo wat bedoeld doen we doen. Nou. Gert-Anne van der Bos. Zie je wat er maar de eerste keer 6 gelijk doet dan. Ja. En dan is het publiek wat begint te klappen in de juichen van een moederslag dat het dan nooit zei het. Nee, dat is een regel, ongeschreven regel, maar dat mag nooit. Dat jouwt dan ik wat aan, hè? Ja. Even kritisch, even... Ja. Ik zit dan het heel goed zeggen, ik hoef televisie aan, hè, dat wil ik opnemen, maar... Het jouwt even aan dat ze meer van oor binnen dat kunnen, maar je klappen er nooit voor, nooit. Dit is wat anders, dit mag wel. Maar wie kreeg ik al toen het saais waren, Jan Dirk de Groot, dan hield hij wel hier, hè, dat is die de griezen. Dat is Nassa, dat is een grapje. En dat beeld een grapje bij Jan Dirk. Ja, en dat maakt ik, maar ze zult daar wat moeten. Let dan nog de bos op een ei. Tussen in zijn bal. Nou, het publiek reageert nou op alles. Dikke keerts. Ja. En dan gaat bij Daniel als je opslaat, hè, gaat Hans weer achterin. Ja, Aurelius voor het weer. Voorin bij Reense Pieter. Je rijdt het net. Nee. Maar Lloyd hem mooi het hoekje. Ja, omdat het net regent. Ja, juist. Ja, oors dan, dan klinkt het al heel logisch, maar ja. Zo maakt het en zo is het ik. mooi hoekje erop bij de vroeger over meer rekken. Ja, dat zie je dan ik. Ja, beetje verbloemen. Komt nog dingen om. Maar hij is net op zijn best. En dat het Rio de hele dag net best. Nee, terwijl dat absoluut kan en Erik zien lid net. Dat wordt de eerste keer, slaat op. Ja, hier toch dat Hans was. Nou, dat we wat oppakken zo, maar net het geval. Dus Reense Pieter Hiemstra die het de eerste keer op slaat. Voorin betekent Hiemstra. Ik denk dat het... Nee, jou niet Bal is kweer, ja. Bal is kweer. Ja. Hij kliert uit, hè? Ja. Misschien het waar? Ja, dan, Ja, hij valt.
Mooi Jan Dirk de Groot. Voor die Nee. betekent, oh, je Nee, rent ja. er helemaal uit. Nee. Nee, voor jou. Hoop toch Libyen, hè? Prijsspelers uit, hè? Zo praten. Maar ik leer weer wat. En deze Pieter get erop. Nee, Keets maar stuit. Ja, terecht. Ja, Ze en doen er eerste goed groep. bij, hè? Ze mensen doen er goed bij. Korps is goed. Als de kooi staat prima bij, ik mag Henk van der Zee. Kan niks verzinnen. Mooi de stuit onderleer, maar dat in het niet. Jan Dirk de Groot. Achterin. Clear. Nee, hij staat erin. Hij valt erin. Ja. En dan mooi brengen ze weer een 600 Telegraaf. En Sloeperzaal linker de mooi wat dichterbij. Prachtig opslaan, tipje in die kweel in hoor. Ja. Vier om hier Nee. voor de betoer van Gert-Anne van der Bos. Maar een skinnersois van het betoer van Jan Dirk de Groot. En een skietkeertje. Maar ja, dat weten we mooi Gert-Anne van der Bos. Dat is dan geen garantie dat je die krijgt. Gert-Anne. Achterin. Nee. Elke tegenkeren van de Geertje aan race Pieter Hiemstra. Dit mast pakken, want deze bal weer echt wil te slaan. Dit weer eens een keer een bal van Gert-Anne werd net zo volle gong in ziet. Krijgt de tijd om ik nog omheen erin. Ja, Printerij is er wat te vol op. Ja. Nee, mooi, miste de kans om het spul te pakken. Ja. Bijvoorbeeld bij Sint-Jacob, ik in een seel weet ik. Vorig jaar naar Chinam die met de Jerukje. Gert-Anne. Nou, Goed, goed, ja. 5-2, ja. Ja, mooi. Waarop, Komen de twaalfbootjes. Dat ook weer applaudisseren van de Nee, Boerenslag. ik vind dat, ik vind dat verschrikkelijk. Dat steurt mij verschoren. Ja, dat is ook, maar ik heb wel meer dan 4 maatje, maar Nee. ja, doe maar. 0-0, 4-2. Lange wacht nou van wat was er? Wat er in het perk staat. Dan komt Gert-Anne voor het machine omheen. Voor die. Shit. Die wordt even zien zeggen. Nou, dat heb ik geen voorstritten mee, dat is niks stritten. Je laat in er al uit. Dat laat hij toch, Germ? Nou nee, dat komt net helemaal uit. Oh, Hij nou. gaat meer richting Welsriep. nou, ik ben nooit weer een plak. Geweldig uit. Al hier naar racket bij Fantastisch zat er die racket. van het tennisclub in Chimeren. Ja. Vertellen, die vertelt na 4-0 dat de wedstrijd al begonnen weer iemand. Ja, Dat is wel een pad. Maar dit zit er ook uit, hè? Dit zit er ook goed uit. En dan maak je zelf een punt in plaats van dat ze de groot rijdt, want dit is eigen. en dan bleef het keertje. Ja, Want drie spullen uit. nee. Het is Reense Pieter hier dat dit de bal echt net racket joet. Twaggelijk. Ja, Reense schot hollet alles van het wol net bij mij. En dan mag je net in henging blijven. Dan moet je hierheen zetten.
Op die twakkelijk staan. Gert Anne van der Bos. Op de linkerhand van Hans Wassenaar. Die er een keertje van maken. En dan mooi Gert Anne van de opslag aanhelpt. Dat is het beste wat je doen kan. Hè? Ja, maar je het wat wel om aan de linkerhand. De meesten zitten in gips. Er zit gang in, hè? Ja. Tja, dat is een Reza Pieters. Wat denk ik? Tja. Au. Die viel die jongen van de weken. Eens er een bij. Microfoons in de prop. Hey, Erik Aarde wat een keer te zeggen. Ja. Vind ik ook wel mooi. Ja, daar staan de microfoons achter. Ja, achter ik. Ja, dat is mooi. Daniel Liesger. Ja, draait op laatste moment. Hij zou eerst boeten vallen. Ja, hij liet hem vallen. En dan zit er nog. En is het let. is Hans weer te let. Maak een hoop punten. Ja, daar nog even minst. Ja. Net bereiken, maar wel een hoop. Ja. Is gewoon het verschil. Hun tweede opslag met haast alle partouren die we hier het keertje doen. Dit is de Talsma. Dat zie je stuk bij Matten vond ik een opslag, maar fijnst bij Tjessen. Ja. Tjus dat ik bij Jan Dirk de Rood. Nou ja, sowieso deze partij. Ziekkinder. En bij hun is het gewoon constant goed. En toch zit Hans was naar Joodeke en Rieten gewoon als je van meeste opslag dat brekkenkoer. Dat is nou hoor, want Reense Pieter er door nog. Daniel achterin. Ja, was ja. Ja, hij beslist het wel, hè? Hij maakt het een punt. Ja. Onder van het minst. Ja. Ik denk dat het ook het verschil is. We krijgen hier ook nog even nog geen in, maar. Ja, dat is ik. Het zo krijgt het verschil maakt je in. Hij maakt het compleet. Hij maakt het punt. Ja. Soistwa en 4 om het waar. Ja, nou moet je daar maar zien. Een keertje van om en bij de 6 meter, 7 meter. Ja. Van je helpen zo'n nu, denk ik. En het is Jan Dirk de Groot die het oerlid aan Reense Pieter Hiemstra. Van toch is het Jood net zo goed die Reense Pieter. Probeer je het nou in één slag te doen. Op deze net al te dikke keertjes. Nee, hij had gewoon een beter keert wat hij kan. Maar hier staan je wel. Nou. Buiten, ja, dat zegt Daniel ook. Maar eerst ken je hoe het perk in het demo is. De 162e PC en prooi worden van het parcours. Gert van der Bos, Daniel Liesger en tegen Triemstra. Zij wonnen al 4 vrije formatiepartijen dit hier. Pakken nou de 6e en dat is wel de wichtigste voor het hier. Het is de PC. En de premie. Hij gaat naar de toer van Jan Dirk de Groot, Hans Wassenaar en Reense Pieter Hiemstra. Dus hier! Hey! Bingo! Daniel Liesger, Sabliet is een protter, zeg je wel. Hey Bossie! Ja. En Wils, daar onbetwijfeld ik een verslag jou van u tussen in de cel. Nou, we hebben mooi daar jongen. Ik ga wel eens minder PC's maken. Ja, dat ben minder. Jawel. Ik wil beter, maar ik Ja, wel. absoluut minder. Hè. Laatste jaar met kanaal verzezen. Er zit een paar prachtige partijen tussen, ondanks de omstandigheden. Koos Wieling op het veld, mooie cameraman Jorrit Maisma. Maar ja, kom je maar eens tussen, hè. Dit is mooi. Dit is emotie. Dit is bij sport. Daniel. Senior. Ja. Dus zoals in de vorige omloop, we begonnen net scherp. Maar dit weer wat oors, hè. Dat dacht ik. Echt van harte, hè. Ja, we zijn super bedankt in het gong als het sliedje. Bos staat fantastisch op. Hey, fan, bedankt jongen. In een zucht en een skate. Skinnen vier wezen voor. Ja man. Ja, bliksem, het gong zo mooi. Dankjewel, Bos slaat fantastisch op. We slaan in het perk, slaat tegen alles. Hey, voorzet. Fantastisch, maat. Ja, dikke nat. Hey, Bart. Dikke nat. Ja. Wat zie je zeer al? Ja, hey, bedankt jongen. Hey. Bedankt. Bedankt man. En er kwam er een beetje zon in de motor. Nee, ja, net zo'n in de motor. Ik bedoel, deze man die had de finale echt helft zelf. Ja, zijn keert ze.
denk ik net nog aan kunnen. Ik geef het je even wat zenuwachtig. Het woont net geweldig mooi zijn. Buurslag alles. Geniet ervan. Ja, dat zullen we zeker doen. Hey, dankjewel. Kan je goed over. Hans Wassenaar, jij werd winners binnen de weer zelfs ook verliezers. En door zo is nooit de hele finale, ja, dat wist vol zelfvertrouwen. Ja, dat wien ik. Maar eerlijk is eerlijk, het had niet echt een finale best. Nee, dit is een kansloze missie. We konden zo lang erbij houden, vanaf het begin om net. Valsen ze gewoon doorheen. En dan kist niks in op, jongen. Dan is de druk op hun net. En dan slaat Van der Bos gewoon heel los op. En Daniel die slaat alles uit. Nou, en dat merk nog ik. In die partij, ik denk dat Gaetano de meeste zitballen heeft. Ja, dit is eigenlijk de beste partij van Gaetano. Nou, dat leuk voort. Terwijl zoals deze, nou ja, het seizoen is net zo heel best. Dat er hier nou misschien wel een keer brekken zoeken, maar het zit er net in. Nee, het zit er net in. En van tevoren zijn we het eerste spul is eigenlijk een heel erg belangrijk. Hè? Ja, dat weet hij in vanzelf ook. Maar ja, in no time weer het 2-0 achter. Ja. Nou, het is juist wat ongelukjes en een bal die via een wat paltje van je voet zit, dan wordt het voor jou gelijk. Het eerste is, nou, dan heb je gewoon komers, want daarna pak ik die keert. Het is zoals voor jou voor, dus dat is heel los. Maar ja, dat is een finale, hè. Daar zit gewoon het geluk zo'n mooi aan de winnaars. Hoe lastig is het dan om nog wel een beetje de moed erin te houden? Dat je zo naar de Telegraaf en het is een skin of jou erachter. Hoe lastig is dat? Oh, dat is net zo lastig. Ja. Als het even in roensjes dan leuk ik wel dat ik er nog... nou ja, er is genoeg motivatie om dit mensen hier nog wat te laten zien. Maar nou ja, 2 eersten en een lekkere bovenslag, dat weet het. Ja, dat is een trieste eindconclusie van Zelshals. Aan de andere kant natuurlijk de finale en de teleurstelling is groot. Aan de andere kant, dit wie niet zonder PC. Die eerste finale, die eerste prijzek. En let eerlijk wezen, je hebt een fantastische dag eigenlijk gewoon. Maar als u zit, denk ik de partij zien Jan van der Mul. Nou, weet ik net. Ik denk dat die eerste partij ook heel goed weer van u is. En ja, op zich is het net niet eens dat... we hebben vaker nog van die man doen. Dus wie alle komers. En ik heb er echt heilig vertrouwen in dat we ze gewoon oppakken. Maar ja, vanaf het begin aan kansloos en dan kon je er net in. Oké. Bedankt voor die reactie, Hans. Dan maar gauw maar waarom. Hierheen, ja, want hier hebben we de hand scoren. Gert-Anne van der Bos. Hast er even nog wachten, maar wat een begin, jongen, die finale. Ja, we zijn voor van de finale voor er bovenop kletsen. En race hier maar een keer won. En je dirk een hand net, dan weet je dat de man zenuwachtig binnen. Dus die beginnen er voor de opvlammen. En die is er aardig voor, hè? Ja, nou, het hek op lijst even, maar ik lees een keer uit op zijde gelijk. Nou, dan wordt een beetje partij dat 4 winnen, dan wordt nog 4-2. Nou, wel heel tijd de focus, heel tijd van dit is het laatste bordje en leuk pakken we hem. Voor het publiek misschien minder aardig, want ja, je moet zich gauw die in werk, maar ja, dan win ik zo sterk. Ja, maar ja, Kleer, ik hoop dat het publiek geniet een keer van een goede speel wat we goed zien hebben. De eerste 12 lopen gewoon degelijk spelen voor een keertjes pakken. Hoe het eigenlijk maakt, gewoon een keertje. De hele finale komen we eigenlijk wat in een probleem. Ja, een beetje slow starten, zou je Daniel. Op het moment dat we er steen moesten, stien we er net. We komen heel sterk bij waarom. 4 achter, 4 uit het perk bij, naar de opslag. Ja, dat is schitterend. Waar doet hij dan nog? En dat het publiek achter de orenfinalist ingeeft, ja, dat doet hij net zo vol, hè? Nee, maar ja, Kleer, dat wie de orenfinale ook weer het extra. Dus op een gegeven moment dan weet je wel hoe het publiek reageert en je weet zelf ook wat je ervan maakt. Dus het heerlijk. Als het nog voor de 5e keer wil. Ja, het is wat. Nee? Wat vervelend, hè? Absoluut. En waar komt hij naar midden? Ik denk dat Daniel hoe de hele dag de deel stuurt, denk ik. Denk al. Ik neem het teken, want die zal verschrikkelijk beleid wijzen. Ja, dat denk ik wel. Zit maar even aan. Dus jog even bij hem, we rennen er even heen. En dan, als de camera mij volgt, dan kom ik ook bij de treden van het winnende parcours. Teken. Teken, draai je even om, ja. Hoi, jongen, Lokwenske. Die bodemaat bent natuurlijk geweldig bleed, maar nevens mij bent het de bleedste van alle jaren. Want je hast grieftocht om vorig jaar. Ja, natuurlijk. Het zit hier heel diep in de kop. En ik heb een heel soort training gehad bij de All-Line om hier weer te staan en om weer te keertsen dit hier. En het jongen dit hier al gewoon goed. En ik ben heel blij dat ik op de veld staan mocht. En als je dan die 2 jongens in de koets zitten, Jurgen, Marja en Jacob erbij, dan denk ik van, daar hier ik te zitten. En nou goed, we zakken focus op deze dag daar.
En ik hield in de hol om te winnen. En dat kan wel vaker zeggen, maar dat zou uitkomt geweldig. En dat is mooi, een fantastische finale van je kant. Ja, wie van mij de focus leidde super op aan het begin. We zetten echt moeiteloos terug wat ze in Bouken in de hele finale dienen. Maar daar begon je minder. Ja, toen kwam we 4 het wachten en vanaf dat moment begonnen we echt te slaan en begonnen we echt goed te keertsen. En dat hebben we in de finale moeiteloos terugzetten. Samen 4-0. Nou, 4-0, zo is 4 voor. Dan liet nog even glippen. We pakken de man nog een eerst. Maar op het laatst toch heel blij dat we dat samen maken. Wat hij mooi coach Peter Talsma in dat kwarte skofke bepraat dan in de klaarkamer. Om die focus er helemaal op te lezen. Nee, we zijn Sagoma op ons appartement gegaan hierboven. En daar hebben we behandeld door onze masseurs die we maken. En dan heet er en dan heet vooral hoe dat je focus beter houden maken. En we weten dat we net voor een onderdoggen. Dus als wij ons eigen niveau hebben, dan kunnen we gewoon winnen. En dat hebben we die. Waar wordt koning? Dat weet ik niet. En dat maakt er geen uit? Nee, dat maakt me echt niks uit, nee. Of ik mezelf ken of ik steen nooit te kennen, dan is het altijd klaar. Hartstikke mooi. Gefeliciteerd. Ja, dank u wel. Rens Pieter, ja, werd winners, dat zei ik niet. Kijk, al werd winners binnen Benek verliezers. Wat is die gevoel? Ja, verliezers. Ik denk niet dat wij de verliezers binnen. We hebben niet in de partij zitten vanaf kiet af aan, niet van de eerste af. En bij 5-0 helpt Gert Arnold ons een beetje in een rol. Ja, vanaf dat moment kun je alleen nog maar winnen. Maar zij waren foutloos en ik denk over de dagen gezien terecht winnen. Heeft dat überhaupt wel eens meemaken? Een parcours die het 4-0 vast hier en die het dan nog zitten lid? Ja, dat zijn bijzondere dingen in de sport. Zeker maak je dat wel eens met. Maar het zat er vandaag niet in de finale. Hoe kan dat? Want ja, in één keer is de fleur dan fort. Want je hebt een prachtige partij in spelen. Tjen Jo van der Meul, Tjen Tolsman die. En nou gewoon eigenlijk in Skij van Koers. Nee, dat is zo terecht. Ja, eigenlijk helpt Gedano's in de partij een beetje op het eind. Is dat de klasse van dat parcours, de klasse van het parcours van Getanne? Ja, nee, zeker. Natuurlijk. Het zijn klasbakken en dat zij doen wat ze kunnen. Dan krijg je een drege partij. Dan moet je op top van je kunnen, moet je alle drie presteren. Nou, en dan moet je dat eerste is zeer belangrijk. Zeker dat je moet voorkomen en niet achter de feiten aanhobbelen. Nou, dat is precies wat er wel gebeurde in de finale. Ja, dan is het heel lastig om van hun te winnen op dat moment. Eigenlijk is gewoon de eindconclusie, Rens Pieter, zij winnen gewoon een klasse beter. Nou, in de finale zeker. Dankjewel.